belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het aantal coronabesmettingen neemt toe op Curaçao, zo stelde minister-president Kilmar Pik Pisas gisteren. Het is belangrijk dat zoveel mogelijk mensen een boosterprik krijgen en daarom zal binnenkort de SDK hiervoor worden ingericht. Volgens Pik Pisas is het belangrijk dat de overheid er de mogelijkheid biedt aan mensen om zich te laten vaccineren en hij hoopt dat zoveel mogelijk mensen daar gebruik van maken. Tegelijkertijd gaf Pisas aan dat hij het betreurt dat vooral via sociale media en een groep in de samenleving is die mensen probeert af te houden van het nemen van een boosterprik. Hij vindt dat niet verstandig. Minister-president Pisas heeft gisteren ook aangegeven dat als gevolg van het toenemende aantal besmettingen het vanaf vandaag verboden is om evenementen te organiseren met meer dan 100 mensen. Verder mogen mensen als ze thuis zijn niet meer dan 4 personen ontvangen. Minister-president Pisas gaf verder aan dat de avondklok, die nog steeds geldt tussen 3 uur 's ochtends en 4:30 's ochtends, voorlopig van kracht blijft. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties Raymond Knops is niet tevreden met de houding van de regeringen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Hij schrijft in een brief aan het Nederlandse parlement dat hij vraagtekens stelt bij de wil tot samenwerking van de regeringen. Die samenwerking zou moeten leiden tot een COHO, een Caribisch orgaan voor hervorming en ontwikkeling. Volgens Raymond Knops stellen de regeringen nu dat ze volgens hen een nieuwe voorwaarde op tafel hebben gekregen. Maar Knops ontkent dat en stelt dat er voorlopig geen sprake is van geldelijke steun aan de eilanden totdat er een duidelijk akkoord is over het COHO. Er is een oplossing gevonden voor de groep Venezolanen die niet terug kunnen naar Venezuela. Eerder deze week was een vlucht naar Venezuela op het laatste moment gecanceld door de Venezolaanse regering. Het was toen onduidelijk waar de ongeveer 90 personen zouden moeten blijven. Nu is er een oplossing gevonden dat ze kunnen verblijven in de barakken op het terrein van de Isla-raffinaderij. Dat heeft Iteke Witteveen van Human Rights Defense Curaçao tegen de Extra gezegd. De afgelopen dagen zijn er veel inbraken geweest bij winkels met elektronische apparaten. Gisteren moest de politie uitrukken na een melding van een poging tot inbraak bij Boelchans in Zeelandia. Daar bleken onbekenden te hebben geprobeerd binnen te komen in het gebouw, maar het is uiteindelijk niet gelukt. Niet alleen op Curaçao, ook op Aruba heeft de regering maatregelen genomen om de verdere voortgang van de coronabesmettingen tegen te gaan.
Op het eiland zijn er verschillende personen geregistreerd die zijn besmet met het Omicron-virus. Om verdere besmetting te voorkomen heeft de overheid laten weten dat alle feesten rond het eind van het jaar worden stilgelegd. Er kunnen dus geen grote feesten rond Oud en Nieuw worden gegeven op Aruba. Sinds 5 jaar is er een post van de politie op de luchthaven Hato. Om daarbij stil te staan en om iets terug te doen aan de samenleving hebben agenten samen met militairen van de Koninklijke Marechaussee de afgelopen weken een huis van een familie in de Savaan volledig gerenoveerd. Gisteren konden de inwoners weer terug in hun huis en dat zag er op en top uit. Dit was de laatste aflevering van Extra Journaal voor de kerstperiode. Namens het hele team van Extra wil ik alle volgers van Extra Journaal een hele prettige kerst wensen. Na de kerstperiode zijn we er gewoon weer. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.